geldt voor een standbeeld voor oud-zwemster Anita Brigitta. Niet Brigitta uit Almere is binnen. Dankzij verschillende subsidies en een crowdfundingsactie is €42.000 verzameld om dat standbeeld te kunnen realiseren. Initiatiefnemer Mo Hersie, goedemiddag. Een hele goede middag. Spring je gat in de lucht? Een klein beetje, want we zijn er nog lang niet. Er moet nog heel veel gebeuren. Maar in ieder geval, ja, deze obstakel te hebben overwonnen is al een unicum. En ik ben super blij natuurlijk met alle donaties en ook alle fondsen en mensen die gedoneerd hebben. Maar ja, we zijn nu eigenlijk weer een stapje dichterbij. Nog eventjes voor wie er nu midden invalt. Enid Brigitta, oud-Olympisch medaille, winnares bij het zwemmen. Zij verdient een standbeeld. Nou, niet alleen door haar verdiensten als zwemster, maar ook als persoon ook. Want zij heeft ook heel veel gedaan voor de mensheid in Almere. Ze heeft onder andere een van jullie zwemles gegeven nog vroeger. Odeke heeft ze nog zelfs zwemles gegeven, maar ook heel veel andere Almere's. En ze is echt een boegbeeld geweest. En ik ben eigenlijk in mijn zoektocht voor erkenning voor haar, ben ik erachter gekomen dat er eigenlijk in heel Nederland eigenlijk geen standbeeld staat van een vrouw van kleur die een positieve bijdrage heeft geleverd aan de Nederlandse samenleving. En dat vond ik heel bizar dat dat er nog niet was. En als we één iemand een standbeeld zouden moeten geven, dan is dat natuurlijk Enid Brigitta. Het geld is dus binnen, maar je zegt ja, er zijn dus nog wel wat obstakels die in de weg staan. Maar wat moet er nog gebeuren voordat het standbeeld ook echt er komt? Ja, je weet het. Het is net als met ambtenaren. Dat wil al niet vlotten altijd. Er zijn altijd nog hobbeltjes. Maar ik ben heel blij met de mensen die achter de schermen bij gemeente Almere meehelpen aan het initiatief en met de hulp die ze ook geboden hebben om mij te helpen samen met anderen om het initiatief te verwezenlijken. En hopelijk kunnen we in maart volgend jaar kunnen we dan het standbeeld gaan onthullen. En tot nu toe ben ik gewoon enorm blij met iedereen die heeft meegewerkt. Maar we moeten nog een aantal hobbels over, zoals de vergunningen en de plek natuurlijk, waar het terecht gaat komen. Ja, want welke plek heb je in je hoofd? Ja, ik zelf heb natuurlijk een hele leuke plek in mijn hoofd, maar dat is natuurlijk ook in samenwerking met de gemeente Almere en met het volk moeten we dat gaan bepalen. Ja, maar ik zelf. Maar wel ergens aan het water, toch? Dat heb ik wel het liefst. En het liefst in het centrum van Almere. Maar dat is niet aan mij om dat nog nu te bepalen. Maar we gaan wel onze hart maken natuurlijk voor een hele mooie plek. En waar dat is, dat horen we binnenkort. En hoe het standbeeld eruit komt te zien, hè? Staat dat al vast? Nou, we hebben in ieder geval een aantal schetsen die zijn al gemaakt door beeldende kunstenaar Patrick Mezas, die zelf ook uit Almere komt en ook een Caribische achtergrond heeft. En hij heeft, ik heb wel dingen gezien waarvan ik echt denk van dit wordt echt enorm gaaf en er zal een enorme verrijking zijn voor Almere. En het zal ook echt een dikke eyecatcher zijn. Hmm. Je zei net, je hoopt dus dat het in maart volgend jaar onthuld kan worden, het beeld. Ja. Wanneer wordt dat definitief duidelijk? Nou, ik hoop binnenkort. Maar zoals ik al net zei, je moet langs allerlei hobbels nog. We doen er alles aan om dat zo snel mogelijk duidelijk te hebben. Maar stapje voor stapje komen we steeds dichterbij. En laten we gewoon hopen voor maart 2022. Ik ben in ieder geval nu op dit moment super blij. En trots ook dat we het initiatief zo ver hebben kunnen brengen. En dat we ook weten van het kan gerealiseerd worden nu. Succes met de volgende hobbels. Bedankt Mo Hersie. Dank je wel.